Vreugde op scholen, ja, dat is natuurlijk het feit dat voor heel veel leerlingen van groep 8 de resultaten binnen zijn gekomen. Het was een spannende dag, de plaatsingsresultaten voor het komende schooljaar. En het afgelopen schooljaar werd gekenmerkt door veel onzekerheid, omdat lange tijd niet duidelijk was wat er zou gebeuren met de leerlingen van groep 8 en of de EVO-toets wel of niet zou worden afgenomen. Al enkele jaren wordt gesproken over het afschaffen van deze toets, maar in het schooljaar 2025-2026 is dat definitief werkelijkheid geworden. In plaats van de EVO-toets wordt nu gebruik van een onderwijskundig rapport en daarbij worden de prestaties van de leerlingen vanaf groep 6 beoordeeld en gemiddeld. Extra ging gisteren kijken bij 2 scholen, de Schotborgschool en de Sint-Franciscusschool. Bij de Sint-Franciscusschool ging 53% van de leerlingen een HAVO-plaatsing gekregen en 47 naar VSBO. En de feest was natuurlijk, dat kunt u begrijpen, in het thema van de Blue Wave en de leerlingen waren blij.